huis in Balk. En toen ging ik een hele soort publiek, want er zitten 1200 mensen. Ja. En toen mocht ik niet meer dit voorlezen. En dat hier? Dat weer past er ook niet door in hem zelfs gedaan. Kun je vertellen over wat de Trosslag Jong gaat? Nou, we vallen hier binnen denk ik van het juryrapport. Het sprankelende, het springerige, maar ik het ambachtelijke van deze poëzie. Jacobus is echt een dichter dat je in eerste instantie van denkt, nou is niet de zaken wat doorgenomen, en eigenlijk is hij stil met hoe het bouwen, maar dat wordt er weer opzet zin. En ja, het is heel prachtig goed, Jacobus in de zondergeval. Ja, eigenlijk ze heeft zelfs, hoewel dat je in dit toch hele momentane waarnemingen ontstaat in zijn binnenparadies, zijn zonder waarom te komen. En zijn poëzie is vanzelfs net niet zonder scheuren de hoeven. En dat je net, als je paradies weer net zonder vallen. Wat vind je ervan? Ja, ik vind het moeder. Ga je de bondel toevallig bij jou? Nou, dat is nooit niet eens een keer. Zondelval. Maar je hebt op het terp kwam ik op Zondeldel. Wilst alles nog bestieren. En wij der winters del dan ik slitsken wie de snier. Wie de snier dan slitsken wij der winters bedel. En toven is u te mieken, maar de slieden er hegel. En maar ik heb op het terp. Op een dag kwam een kraan op het eerste resultaat. Die biedt stikken en bieten van het onbeskreune oor. En ik zeg het te let. Maar ik terre het, kom ik op Zondeldel. Wat er op tal is. De molen, pakers, Wiemeter, het zwaaibad, het Westerzee. En ik zelf een rustcafé. De Okana van Honden, het type je mooi plat, oud, lang, oud, waar is van Hessel en Dienen, die dit zet goed keer.